Goedemorgen geliefde broeders en zusters. De dagtekst van vandaag is gehaald uit Deuteronomium 1 vers 17. Gij zult in de rechtspraak de persoon niet aanzien, gij zult de onaanzienlijke evenzeer horen als de aanzienlijke, gij zult voor niemand vrezen, want de rechtspraak is Godes. En het leerwoord komt uit Jacobus 2, vers 9. Indien gij met aanzien des persoons handelt, doet gij zonde en wordt gij door de wet overtuigd van overtreding. Een gezegende dag toegewenst.